Nederlands leren. Learn Dutch. In het Nederlands. Ik heb het niet gedaan. Ik heb het niet gedaan. Dat betekent in het Engels I didn't do it. Ik heb het niet gedaan. We gaan niks veranderen. We gaan niks veranderen. In het Engels we are not going to change anything. We are not going to change anything. We gaan niks veranderen. Ik moet mijn haar wassen en uitrusten. Ik moet mijn haar wassen en uitrusten. I need to wash my hair and rest. Ik moet mijn haar wassen en uitrusten. I need to wash my hair and getting rest. Mag ik je iets vragen? Mag ik je iets vragen? Can I ask you something? Mag ik je iets vragen? Can I ask you something? Wat voor muziek luister je? Wat voor muziek luister je? What kind of music do you listen? What kind music luister je? Of music do you listen? Ik voer het tempo op. Ik voer het tempo op. I increase the pace. I increase the pace. Ik voer het tempo op. Kunt u mij uitleggen hoe ik daar kom? Kunt u mij uitleggen hoe ik daar kom? Can you explain to me how to get there? Can you explain to how to go there? Wat vindt u van het weer vandaag? Wat vindt u van het weer vandaag? What do you think of the weather today? Wat vindt u van het weer vandaag? Ik zou graag willen weten of u een aanbeveling heeft. Ik zou graag willen weten of u een aanbeveling heeft. I would like to know if you have a recommendation. Zou u mij kunnen vertellen waar ik goede koffie kan vinden? Zou u mij kunnen vertellen waar ik goede koffie kan vinden? Could you tell me where I can find good coffee? Ik ben het niet helemaal met u eens, maar ik begrijp uw standpunt. I don't completely agree with you, but I understand your point of view. Als ik het goed begrijp, bedoelt u dat? If I understand correctly, you mean that. Zou u zo vriendelijk willen zijn om me te helpen? Zou u zo vriendelijk willen zijn om me te helpen? Would you be so kind as to help me? Ik ben bezig met het leren van Nederlands, dus soms maak ik fouten. I'm learning Dutch, so sometimes I make mistakes. Wat zijn de mogelijkheden als ik later wil vertrekken? What are the options if I want to leave later? Laten we zinnen verhalen.
Let's repeat the sentence again. Ik heb het niet gedaan. I didn't do it. Ik heb het niet gedaan. We gaan niks veranderen. We are not going to change anything. We gaan niks veranderen. Ik moet mijn haar wassen en uitrusten. I need to wash my hair and rest. Ik moet mijn haar wassen en uitrusten. Mag ik je iets vragen? Mag ik je iets vragen? Can I ask you something? Mag ik je iets vragen? Wat voor muziek luister je? Wat voor muziek luister je? What kind of music do you listen? Wat voor muziek luister je? Ik voer het tempo op. Ik voer het tempo op. I increase the pace. Ik voer het tempo op. Kunt u mij uitleggen hoe ik daar kom? Kunt u mij uitleggen hoe ik daar kom? Can you explain to me how to get there? Kunt u mij uitleggen hoe ik daar kom? Wat vindt u van het weer vandaag? Wat vindt u van het weer vandaag? What do you think of the weather today? Ik zou graag willen weten of u een aanbeveling heeft. Ik zou graag willen weten of u een aanbeveling heeft. I would like to know if you have a recommendation. Ik zou graag willen weten of u een aanbeveling heeft. Zou u me kunnen vertellen waar ik goede koffie kan vinden? Zou u mij kunnen vertellen waar ik goede koffie kan vinden? Could you tell me where I can find good coffee? Ik ben het niet helemaal met u eens, maar ik begrijp uw standpunt. Ik ben het niet helemaal met u eens, maar ik begrijp uw standpunt. I don't completely agree with you, but I understand your point of view. Als ik het goed begrijp, bedoelt u dat? Als ik het goed begrijp, bedoelt u dat? If I understand correctly, you mean that. Zou u zo vriendelijk willen zijn om me te helpen? Zou u zo vriendelijk willen zijn om me te helpen? Would you be so kind as to help me? Ik ben bezig met het leren van Nederlands. Dus soms maak ik fouten. I'm learning that, so sometimes I make mistakes. Ik ben bezig met het leren van Nederlands. Dus soms maak ik fouten. Wat zijn de mogelijkheden als ik later wil vertrekken? Wat zijn de mogelijkheden als ik later wil vertrekken? What are the options if I want to leave later? Thank you very much for your watching and see you next lesson. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot volgende les. Doei doei.